blauw man je wennen. Ja, hè? Ja, toen is hij de mem opgehouden met Borkje en toen hij een tijdelijk keer in Rotterdam in Nooske wennen. Ja. En toen in vorig leven, zeg maar, toen hier kijk even een plak nodig. Dat is dit hoesje. Ja. Wie de paken die zo beschreeuwt, de huid van je huid of de huid van je hem? Ja. Paken aan. Ja. Paken Jan bedoel ik, mijn huid je de aan en mijn broer je ik bij Jan. Okay. En ik ben van hier naar mem gekant. Dus die op binnen terug. Dat is hierin? Ja. Dit hier ergens had hij wennen, maar we weten net meer precies waar. Nou, volgens mij is het wat meer rechts op dit perceel laan. Achter deze pleats, die elbe denk ik, daar had het pleatsje van Paken staan. Ja. En daar borken ze tijdens de Tweede Wereldoorlog. Het is eigenlijk, nou ja, zowat je het Haskerwied, het Nannewied, zo de meeste mensen het Sint-Wurg kennen om. En het Lietsewied. Dat laat je achter de bier. Ja, dat loopt achter deze bossage, daar loopt het Nannewied, het Haskerwied. Wat voor man wie en paken? Nou ja, in het dorp is het vaak zo dat mensen bijnamen krijgen. En Paken weer een snip. En snippen die staan voor woest opleppend, huddenwerkers en ja, down to earth om het maar eens in gay Fries te zeggen. En ik heb het idee dat Paken dat ik weer. Hij wie echt een huddenbrotter. Hij had zijn hele leven brotten om vooruit te komen, zeg maar. En dat, ja. Zag het dat het koffie en het thee dat hier zit de kop te drinken wordt? Nee, dat hoor je het niet in het ponsje, want het was een witte heat. En daar voeterde er altijd over dat de verrekte koffie weer heat. En dan moest het in het ponsje en dan slurpte er daar op. Ja, zo heb ik Paken kennen al vroeger. Ja. Zelfs toen er al uit het werk weer, die er dat nog. Ja. En hij is vroeger nog het Middelgat. Dat is eigenlijk nooit dichtgegroeid en daar het volgens de mensen die het weten kennen, het dat boordje lijn tijdens de in het laatst van de oorlog. Het boordje van Peter Tazelaar. Ja. Ze kregen eigenlijk, nou ja, het verzet kreeg het fysiek om nou, wat aan de seinerij richting Engeland te doen. En Peter Tazelaar wie daar een belangrijke schakeling. Ja. En toen hebben ze met toestemming van de eigenaren van het boordje, hebben ze dat wat lijn in de Venskiering, hebben ze dat naar het Middelgat gebracht. Goed verstoppen, zodat hij een chain koer. Ja. En op het moment dat de Duitsers hier een tip kregen dat er iets net doogde, of eigenlijk wie het zou dat ze iemand arresteerd hier die trokslijn is, een politieman. Ja. En toen die man die het wiel dat er terug sloeg, nou was zo handig geweest om te denken van welke kant moet ik ze omsturen. Toen hadden ze dus de verkeerde kant omstuurd, de Duitsers. In de tijd dat zij neder gingen om van die kant hier door de Badwaai richting de goede kant te komen, konden zij ontsnappen. Ze hebben al hun seinapparatuur en de hele mikmak hebben ze uit dat boordje krijgen. En toen ben ze vlechten naar het boerenspultje van Paken. Dat stiet daar vlakbij. Dat spultje dat stiet hier, zij zitten in de voorkamer. Ja. Mijn Paken en zijn broer die kwamen eraan en die vernamen dat er stront aan de knikker weer en die hebben hun beschoolhouden in een stuk land hier vlakbij. En de Duitsers ze winnen leuk natuurlijk, want ze konden net in vinden. Toen hebben ze dat hele boordje met mitrailleurs trosseefd. Maar er zit niks in. En ze zijn voortgegaan en het had hem op. En Peter Tazelaar en zijn maat. Die zitten hier in de voorkamer. Van je Paken? Ja. En je Paken zelf, die weer uit naar huis. Ja, die winnen net thuis. Ja. Op een of andere manier. Ik weet net correct hoe dat kan, maar die winnen net thuis. En hij laat met zijn broer, toen kwamen ze thuis en toen hebben ze een klooi in een appelveld of zo. Ja. Tussen de roegte hebben ze hun verschil gehouden. Ze hebben net jongen. Nee. Maar dat verhaal van de man de verkeerde kant op sturen, dat is een beetje zo'n dood is de Baanhof verhaal, hè? Ja, mooi hè? Ja, zeg wel. Het is bijna lachwekkend natuurlijk, om te zeggen van ik stuur ze krijg de andere kant op. Maar uiteindelijk had ze al heel iets stom denken,
ontzettende consequenties. Absoluut, hij krijgt de tijd gewoon, omdat ze wel in de gaten kregen en ze waren tipt van er is stront aan de knikker, je moet jij naar je waai komen. En daar hebben ze krijgt de tijd voor en als ze de goede kant om gaan winnen, dan hebben ze dat nooit gaan. Dus dan hebben ze pakt wist. En dan hier het verhaal van de soldaat van Oranje heel oors eindigen. Ja, zo luidt het soms. En later kwamen er nog wat onderdoekers bij. Ja, nou ja, in de tijd dat ze te werk gesteld waren zo'n in Duitsland en gewoon die dat net wonen, of die ter waaierrekking en er net werheen wonen, zeg maar, die hebben, nou ja, daar wie je rondom, wie hier onderdoekers, maar bij Paken had ik, ja, geregeld moest het beppen wat meer appelskielen zetten dan dat ze gewoon weer. Ja. Dit is die sleer waar het wapentransportdeel ging. Oké. Hier heb je een jonkendeel. Ja. Die is direct linkshout. Sint-Jansgien en dan die bregen. Hier staan die Duitsers dus op. Ja. Maar een proteïnever of weet ik wat versterker drank had ze heen. Ja. En het weer hartstikke mistig. Ja. En die man in dat bootje het kreeg zo lang wachten tot hij dacht dat ze dronken genoeg weer onder de trot te varen zonder dat ze hem vernamen. Wiels dat die Duitsers op die bregen staan, is hij met zijn bootje onder die bregen trokken in. Vol wapens. Vol wapens. In het dikke mist, eerder hier op dit hoekje, eerder het Haskerwiede opkwam, en is voet dadelijk verdwaald. Hij wist, je kon niks zien. En met tafel is er toen bedaren op het plak waar het steigerke weer, met Paken altijd het eten voor die Peter Tazelaar onderzetten. Dus hij zegt, er wat staan. Oh, steigerke. Dat zo was het plak van Jan de Jong was, ik ken het toch toen. Zij is dat gewoon. Het jaart wel bij dit gebied, hè? Schitterend is het, hè? Ja. Dit zit ik in een boek, hè? Net zozeer die gwoorden, maar wel al die landschapsbeschrijvingen. Een soort van leefde van het landschap of zo viel ik er wel in. Dat heb ik, ja, dat vind ik prachtig dit. Je kan je roeren als je. Ja, echt geweldig mooi vind ik dit. En zo gaan we al naar het Haskerwiede tas. Is dat dan? Hier wie het leven toch gewoon het leven en daar kwam een element bij of zo. Ik denk dat die oorlog hier totaal oors beleven is en ik had het idee dat ik beschreven wordt van het leven gie je hier terug Ja. en die oorlog die kwam erbij of zo. Ja, dat denk ik dat dat zo is. En er zijn bepaalde figuren in het dorp die huilen dus maar de Duitsers is maar. En die pikten ze eruit. Maar verder waren inderdaad de kerken wie aan het restaureren. En dat ging inderdaad gewoon terug. De molken die gingen naar Ichtenbregen. Elke dag worden de bussen bij de dik hellen. Het gewone normale leven ging inderdaad gewoon terug. En er weer een bezetting. En daar zijn vervelende dingen bij. Ze hebben een grotere tuin maken, misschien om meer zelfvoorzienend te worden, of weet ik het wat. Maar ja, in de basis kwam er na morgen bij een orendag en dan moest je gewoon weer terug. Zo. Ja. En ze hebben oorlogsverhalen misschien nog net vaker nog beschreven. Want het oorlogsboeken gaan altijd over de oorlog en de oorlogsdieren. En bij die gaat het eigenlijk over het leven tijdens de oorlog. Maar dat is volgens mij zat het weer. En dat er dan onderdoekers komen en je moet er wat verstapje voor de Duitsers. En op een gegeven moment komt er een vraag van, goh, er lijkt een boordje, Soesto. Oh nee, dat wisten ze ook niet eens, maar er weer iets en die mensen moesten eten hebben. Was door de molken op het steiger zetten en dan redden we de verder maar. En dat dingen ze. Maar dan moest ik mee worden en dan moest het hennenhak moest kennen. Ik bedoel, dat wie nou gewone dingen. En ja, dat is misschien ook leuk, dat mis ik wel vaak. Het gaat alleen maar om actie en nou, dat valt mij weer helemaal net zoveel actie eigenlijk. Nee. Dat voelde nou mooi even mij. Ja. Dat is gewoon het leven. En er kwam een oorlog bij. Er kwam een oorlog bij, ja, dat hoe kwam hun. En dat wie, nou, dat laatste hier heel vervelend, maar voor de rest, ja, ze kregen gewoon baan en ze kregen, er was gewoon leeft. En is dat iets wat mooi vindt om het op die manier te beschrijven? Nou, dat weet ik niet, maar ik denk dat dat zo is. Ik denk dat het, we leven in een hele zwart-wit wereld, maar het grijze gebied dat er tussenin zit, is volgens mij veel groter dan het zwarte en het witte. En dan denk ik, ja, de meeste mensen hebben in de oorlog gewoon zich hard beweegt in dat grijze gebied, die hebben gewoon trots in. En is dat groter, maar ook interessanter
Voor een schrijver? Voor mij wel. Ja, ik vind dat Griese gebied, zo, daar zit ik zwarte randjes aan en misschien ook wel witte randjes. En dat uit te vinden, ja, dat vind ik mooi. Dat heeft mijn interesse. Ja.